Muziek is echt een biologische noodzaak voor mij, zowel privé als zakelijk. Als artistiek manager haal ik inmiddels al 15 jaar vooral ook die internationale top en ook de innovatieve makers naar Eindhoven. Ik heb altijd een behoefte om iets nieuws te creëren. Dat doe ik in mijn muziek met mijn band en dat doe ik hier ook in het muziekgebouw. Crossovers, dat is echt mijn ding. Ik vind het heel belangrijk dat mensen, artiesten, muziek met elkaar interacteert en dat daardoor nieuwe dingen ontstaan. Verbindingen zoeken tussen muzikanten, verschillende muzieksoorten. Ja, dat is eigenlijk mijn belangrijkste rol. Wat voor mij het belangrijkste is dat datgene wat je doet, dat gemeend is. En dat het uit je hart komt, echt is. Je hebt zeggingskracht nodig in muziek. Dat is een van de belangrijkste dingen.